Meneer De Graaf, in 2011 schreef u in uw voorwoord dat door de economische crisis en een aanhoudend laag consumentenvertrouwen de woningmarkt vrijwel volledig op slot zit. Ziet u hier veranderingen in 2012? Nee, ik vrees eerlijk gezegd dat we eerder kunnen zeggen dat het nog dieper op slot zit dan dat het beter is geworden. Als je kijkt naar het aantal verkopen van huizen, is dat enorm gedaald, ook ten opzichte van 2011. En als je het over een paar jaar telt, dan is het bijna een halvering geworden. Dus dat is echt een ernstig probleem. En daar is in 2012, ondanks de voorzichtige politieke manoeuvres om het een beetje beter te maken, nog niet echt zichtbaar verandering in gekomen. En wat kunt u als belangrijkste reden daarvoor aangeven? De onzekerheid van mensen. De onzekerheid in de economische sfeer. Mensen die weten niet of ze straks nog een baan hebben. Weten ook niet of ze in staat zijn om verhuizingen te kunnen betalen. Maar een heel belangrijk aspect wordt ook gewoon bepaald door het feit dat de onzekerheid groot was over hoe we in Nederland de woningmarkt organiseren. De hypotheekrenteaftrek is natuurlijk toch een punt geweest waar gedurende heel 2012 enorm veel debat over is geweest. En pas op het laatste moment wat zekerheid kwam. Nou zit die woningmarkt, daar zit weinig beweging in, heeft u gezien in 2012. Ziet u wel nog andere verschillen ten opzichte van 2011? Nou, wat we zien ten aanzien van een ander element, bijvoorbeeld de duurzaamheid, dan zien we dat de instrumenten die ook SVN biedt steeds interessanter worden. Er wordt steeds meer beroep gedaan op duurzaamheidsinstrumenten, duurzaamheidsleningen, om huizen beter, energiezuiniger te maken, beter te isoleren. En dat instrument neemt wel een behoorlijke vlucht. Dus dat is een positieve kant. En tegelijkertijd merken we dat ook de starterslening, wat echt natuurlijk een van de bekendste producten van SVN is, nog steeds een hele grote belangstelling heeft. En we hebben ook speciaal voor corporaties, hebben we de corporatiestarterslening ontworpen. En ook daar wordt steeds meer gebruik van gemaakt. Ja, want die starterslening, daar is nogal veel om te doen geweest in 2012. Wat was er precies aan de hand? Nou ja, de onzekerheid over hoe de politiek uiteindelijk om zou gaan met die woningmarkt. Niet alleen de huren, maar vooral ook de hypotheekrente en de aftrek en hoe lang nog. Was natuurlijk ook relevant voor de starterslening. En toen uiteindelijk in de loop van 2012, eerst via het lenteakkoord en daarna via het regeerakkoord, duidelijkheid leek te komen over de hypotheekrenteaftrek, was vervolgens voor ons de vraag, en voor al die starters, maar betekent dat je een starterslening ook gelijk moet aflossen of niet? Nou, uiteindelijk is in het einde van 2012 daar duidelijkheid over ingekomen. De starterslening krijgt een uitzondering op de algemene regel van de hypotheekrenteaftrek, en dat maakt het meer betrouwbaar, meer zeker voor starters. En we kunnen nu gelukkig ook dat aanbod verder doen. En heeft het regeerakkoord dan ook nog gevolgen voor de andere producten van het SVN? Ja, voor alle andere instrumenten geldt dat ze natuurlijk moeten aanpassen aan de nieuwe regelgeving en wetgeving. Dat zal ook gebeuren. Dus er is hard gewerkt? Er is heel hard gewerkt. Niet zozeer door het bestuur. We hebben gewoon gedaan wat we altijd doen. Maar door de directie, Jan-Willem van Beek, en door het bureau is er heel hard gewerkt om ook de producten te kunnen leveren waar zoveel vertrouwen nu in bestaat. Dus daar zijn we alleen maar blij mee en dat is ook een compliment waard. En tot slot, wat was u zelf in 2012 het meest opgevallen? Mij is opgevallen dat ook in slechte tijden, in tijden van onzekerheid en crisis, het beroep op de instrumenten van het Stimuleringsfonds Volkshuisvesting Nederlandse Gemeente onverminderd groot blijft. Mensen hebben er vertrouwen in, maken graag gebruik van instrumenten. Het aantal partners van ons neemt alleen maar toe. Gemeenten, corporaties, provincies. Nu ook het Rijk weer extra bijdragen voor de starterslening. Dat betekent dat SVN is een betrouwbare, gezonde instelling waar mensen echt wat aan hebben. En dat willen we ook graag.